Nou, hallo allemaal. Hallo allemaal. Welkom bij deel 2 van Samoa. We hebben voor vandaag een hele dikke bak gehuurd. Ja, heel dik, ja. Maar het is wel een mooie auto en hij is helemaal nieuw. Ja, hij heeft pas 1000 kilometer op de teller. En hij heeft fijne airco. Die heb je echt nodig hier in Samoa. Ja, dus wat is het, 35 graden? Ja, het voelt als 50, Ja. maar ja, we zijn blanken, hè? We kunnen daar niet tegen. Nee, zweten met niks doen. Ja, precies. Maar we gaan een stukje rijden. Ja, we gaan eigenlijk gewoon een hele tour maken over het eiland waar we nu zijn. We zijn op Upolu. Ja, en we gaan nu beginnen. We beginnen bij de eerste stop is de Pialu Pool. Pialu Pool. Ja, volgens mij is het denk een uurtje rijden misschien. Oké. Dus... Nou, dan gaan we weer. On the road again. Oh, de auto heeft hier een paar uur in de zon gestaan. Het is echt een magnetron. Het is echt 100 graden. Nee, dat is overdreven, maar het is... Zet die airco aan. Doe die deur dicht. Oh ja. Oh. 100G. Ah, hij heeft 1111 kilometer gereden. Of miles. Ja, we hebben hem gehuurd bij een bedrijf, Lulu Rental Car. Heel fijn bedrijf. En zij vertelde dus, ze hebben deze auto pas nieuw. En de eerste waar ze hem aan uitleende, heeft meteen een kras erop gemaakt. Hoe lullig is dat? Ja, dat is best lullig, ja. Ja. Oh, oké, airco staat aan. We gaan rijden, hè. We gaan hem even... Ik heb zelfs zweettepels. Dat willen we niet weten. We zijn onderweg. En wat ook wel grappig is aan deze eilanden, het is nu ook... Dan gaan we ergens naartoe en dan is het gewoon alleen maar rechtdoor en dan naar links en dan ben je er. En dan ben je gewoon het halve eiland over gereden. Ja. Je hebt gewoon allemaal rechte wegen die dan wel een beetje kronkelig gaan. Maar het is gewoon alleen maar rechtdoor en dan een keer naar links en dan ben je er. Heel Super simpel. chill. Ja. Ja. En zoals jullie zien, het stuur zit weer aan de rechterkant. Dus dat betekent dat we links moeten rijden. Maar er is wel een leuk feitje van, hè Mario? Ja, ja, het links rijden is hier pas sinds 2007. Want voorheen was het gewoon rechts rijden. Dat hebben ze toen hebben ze de keuze gemaakt om dat om te wisselen. Om economische redenen. Omdat ze eigenlijk alle landen hier omheen, die rijden allemaal links. Ja. Dus zoals Nieuw-Zeeland, Australië, een paar eilanden en alles, die rijden allemaal links. Door dat in te voeren konden ze veel makkelijker auto's hier naartoe importeren. Goedkoper. En het was ook gewoon een stuk goedkoper. Dus ja, je ziet hier soms op de weg nog een pijl staan die nog van vroeger is. Hè? Ja. Dat is wel heel verwarrend. Dan rij je ergens en zie je ineens een pijl naar je toe staan. Dat je denkt van, oh, ben je hier aan het hoog rijden? Ja, precies. Dus dat is even wennen, ja. Dus, Ja, en het leuke is, dat hebben ze op een dag hebben ze dat ingevoerd om 12 uur 's nachts. Dus waar de dag eindigt en de dag begint. En precies om klokslag 12 uur moest iedereen opeens tegelijkertijd van baan wisselen. ja, toen gingen alle kerkklokken luiden. En Ja. dat was het moment dat iedereen moest wisselen. Ja. En schijnbaar is het helemaal goed gegaan zonder ongelukken. Ja, dat was echt een big happening. Iedereen wou natuurlijk op de weg gaan rijden en toen moesten ze opeens van rechts naar links gaan schuiven. Ja, het lijkt me best wel apart om dat mee te maken, toch? Ja, echt wel. Ja, en sommige mensen hebben dus ook nog gewoon een auto met het stuur aan de linkerkant. Maar ja, Ja. dan rijden ze dus wel aan de linkerkant. Aan de linkerkant, ja. Dat lijkt me wel moeilijk. Ja. Dan heb je al snel de gewoonte, denk ik, om terug te gaan. Ja. Maar goed, sinds het dus allemaal is veranderd, heeft wel bijna iedere Samoaanse familie gewoon een auto. Dus, Ja, dat was ook heel belangrijk, hè? Ja, is heel Vanuit werk te belangrijk. kunnen komen en ze kunnen op plekken gaan werken die iets verder van hun woning af liggen. Dus inderdaad, economisch was het wel een hele goede zet. ja. Net stond er een klein kind langs de weg en hij was aan het zwaaien. En toen deed hij nog zo'n handkusje naar ons blazen. Ik zei al, bij ons steken ze de middelvinger naar je op. Die kleine kinderen. Dat was echt schattig. Ja. De bloempotten zijn allemaal gemaakt van autobanden. Ja.
zijn gearriveerd. Yes. Ja, we moesten entree betalen. 10 talen per persoon. Dat hadden we niet meer. Nee, we moeten echt even gaan pinnen. Ja, je moet echt zorgen dat je hier contant bij je hebt, ja. Ja. Maar hij heeft ons wel doorgelaten voor de helft. Want Hij dat is was echt alles wat we nog ongelooflijk. hadden. Ja. Oké, dan kom, gaan we Ja. kijken. Ja, mooi hè? Durf je daarin met die grote vissen? Die wel, ik durf er wel in. Alleen, dan ben ik weer dus de auto zit dadelijk weer helemaal nat hè. Ja, dat is een beetje vervelend hè? Ja. Het is wel echt super helder water hè? Ja. Dat is echt niet normaal hoe groot die vis is hè? Ja. Het lijkt, het is gewoon de maat van zo'n kooikarper. Ja. En hier is dus een grot waar je in kunt zwemmen. Maar hier heb je de regels staan. En dan valt het op dat deze hier staat. Dat is helemaal niet veilig. Ja, ik ga er niet in zwemmen, want dan ben ik de hele tijd nat in de auto. Maar ik heb al deze meegenomen en dan kun je graag die vis laten zien. Dus dan gaan we even onder water kijken. Head underwater, falling back into you. I thought we'd be smarter, but got nothing left to lose. You said you'd fall with me, no matter how far it goes. Down deep and under. Mooi hè? Ja, mooi hè? Ja. Ja, jammer dat we even niet kunnen zwemmen, want wij moeten door. Ja, het kan wel, maar ik heb geen zin om de hele tijd Nee, nat maar te dan zijn zijn. we maar- helemaal nat. Ja. En we hebben een auto met lichte bekleding. Ja. Dus laten we dat proberen zo te houden. We gaan naar de volgende stop en daar kunnen we wel zwemmen. Daar gaan we zeker zwemmen. Dus kom. We zitten weer in de auto. We gaan nu helemaal naar het zuiden rijden. Naar Tofua Beach Vales. En zoals je ziet is het weer 38 kilometer rechtdoor en dan heeft u uw bestemming bereikt. Handig, ja, Google Maps. Ja, super chill. Ja. Ja, je mag hier overal maar 35 miles per uur rijden. En dat is omgerekend geloof ik 56 km per uur. Ja. Dus lekker op het dode gemak, een beetje rollen door de dorpjes hier. Ja, is wel leuk. Allemaal de mensen zwaaien ook altijd. Ja. Ja, en dat is ook wel de beste manier om je te vervoeren hier is of door een auto te huren of met een taxi, wat ook niet duur is. Want er rijden wel lokale bussen, maar ja, die hebben eigenlijk geen dienstregeling. Dus je weet niet hoe laat dat ze komen. Het komt en het gaat en er zit geen planning aan vast. En als de buschauffeur even pauze moet hebben, dan pakt hij gewoon even pauze. Dus ja, Ja. dat is lastig om iets te plannen. Maar het heeft ook wel weer iets moois, toch? Ja, toch? Ja. Ja. De busrijders Henk er zin in heeft. Ja, precies. We zijn even gestopt onderweg. Ja. Kijk eens hoe mooi. Ik kan helemaal doorkijken tot aan de kust. Echt een prachtig stuk natuur hier, hè? Ja. Ah, mooi hè? Ja, dankjewel. We zijn aangekomen op de bestemming. Ja. En wat gaan we hier doen? We gaan hier slapen op het strand in een hutje. Leuk hè? Ja, En het is hier mooi. Ja, hoe tropisch wil je het hebben? Ja. Echt super mooi. We gaan jullie even onze kamer laten zien, het strand. En trouwens aan de overkant liggen ook nog hutjes die je kan boeken. Dat is niet direct aan het strand, maar ze Nee, zien er ja. wel leuk uit. Ja. Ja, en hier tegenover liggen ook onze badkamer en wc. Want die hebben we dan niet in het hutje. Nee, klopt. Ja, kom, gaan we gewoon meteen naar de kamer toe.
Daar zijn ze. Kijk dan, meteen op het strand. Ik kom 5 meter van de zee af. Een hutje. Oh. We hebben hutje nummer 5. Helemaal in het hoekje. Ja. Kijk dan. En meer hebben we ook niet nodig, toch? Nee. Een bed en dat was het. En een muggennet. En een muggennet, die is wel echt belangrijk, ja. En vanuit Maar je je bed, hoort hier al de zee, hè? ja, vanuit je bed kun je gewoon zo naar de zee kijken. Cool, hè? Zo chill dit, hè. Het zonnetje begint bijna onder te gaan. Maar we gaan nog een lekkere duik nemen, hè. Of in ieder geval ik. Ja, jij, ja. Ik let op de handdoek. Ja. Maar kijk eens jongens, hoe mooi is dit. Daar, dat is ons hutje. Het is echt 10 meter vanaf de zee. En dan hebben we dit prachtige uitzicht. Dus ik denk, oh ik heb jouw pet nog op. Ik was al aan het wachten tot wanneer dat je dat zou zien. Ik had het helemaal vergeten. Ik heb 2 petten op, ik moest hem even vasthouden. Maar goed, ik ga jullie meenemen in de zee. Zo, eens kijken of het water een beetje warm is. Veel zee weer. Oh, het water is lekker warm. Auw. En veel koraal moet ik zeggen. Oh ja, ik heb alweer een natte zak. Best wel lekker. Ja. Ik denk dat het beste is om gewoon meteen een duik te nemen. Daar gaan we. Oh, heerlijk jongens, genieten. Zoals bij de allereerste keer dat we echt zo kort bij de zee zijn gaan slapen. Normaal heb je wel eens resorts of zo die best wel kort bij het strand liggen, maar zo kort. Gewoon een vibe, hè. Het zijn er ook heel erg veel. De hele kust ligt vol met allemaal van die huisjes. Daarachter liggen ook nog hele mooie. Goed, heb je lekker hè, je handdoek uitgerold voor het chillen. 2 minuten later. Ingepikt. Ja. Ja, doe je niks aan, hè? Nee. We zijn even aan het genieten. 2 biertjes gehad. Maar de honden, ja, ik vind het toch een beetje eng. Kijk, deze witte hond, die heeft dus een botje. Die heeft hij daar begraven naast onze handdoek. Ja. Volgens mij denkt hij, oh ja, als ik die daar begraaf, dan helpen die mij wel met mijn botje te beschermen. Maar er zijn dus nog 4 andere honden die dat botje willen. Ja, ze komen niet in de buurt en dan beginnen ze op elkaar te blaffen. En Ja, maar dan wordt het een beetje agressief. Dus ik vind het wel eng eigenlijk een beetje. Ja. Nee, maar ja, je weet het niet, hè. Dadelijk zit je tussen zo'n hondengevecht, dat wil je ook niet. Nee. Nee, dus we staan heel braaf naast de handdoek te kijken. Maar ja, als ze je bijten, dan heb je echt een probleem. Hè? Ja, of alleen al krabben volgens mij heb je ook wel een probleem. Ja. Ja, dan kun je naar het ziekenhuis. Ja. Moeten we niet hebben. Volgens mij zijn ze wel lief voor ons hoor, maar Ja. het is toch een beetje eng. Kijk, daar begint hij weer. Ja, Hij kijk. komt in de buurt. Die met een andere, potje. hè, die komt wat te dichtbij. Ja, die schuift steeds een heel klein beetje op. Die doet dat heel tactisch. Ja. En ze hebben hier trouwens verschillende hutjes, zoals je ziet, waar je uit kunt kiezen. Nou, wij hebben gekozen voor een gesloten hutje, maar zonder airco of iets. Het enige wat we hebben is eigenlijk een stopcontact. En dat kostte 250 tala per nacht. En dan krijg je avondeten en ontbijt bij. Nou, we hebben de spullen opgeruimd, maar we gaan even douchen. Kijk wie meegaat. Die witte. Die Meteen, hè? Meteen pakt hij zijn botje of zijn takje, wat hij ook heeft. Loopt hij met ons mee, want hij denkt, ja, zij gaan mij beschermen om dat takje. Nee, die ligt hij daar. En die andere hond komt ook meteen wel mee. Dat is echt ongelooflijk, hè? Alsof die iets aan ons heeft. Ja. En dan denk je, nu is het over. Ze liggen hier met z'n 2. Maar we zijn daarachter, zijn die andere 2 honden, zijn ze een botje weer aan het zoeken. Ja, daar gaat hij ook weer. Let op. Met z'n 3 zijn ze nou op zoek. En hij staat nu op de uitkijk. Wat gaat er gebeuren met mijn botje? Ja, hij weet dat hij hem heeft. En? Ja. Welkom bij deze vlog. Die gaat over Samoaanse honden in het dagelijks leven. Hopelijk vinden jullie dat leuk. Ja.
Manuel cheese. We hebben net lekker gedoucht, lekker eten. Ja. Super leuk moeten dat hier doen. Hè? Ja. Gewoon een hele grote tafel waar iedereen zit. Een grote familie, toch? Ja, leuk. Nou, ik ben zojuist deze mossel aan het openen. Best wel een grote. Ik denk, wat valt daar nou uit? Moet je kijken. Een babykrabje zat in de mossel verstopt. Is meegekookt. Ja. Heel apart. Nou jongens, ik heb zo lekker gegeten. Rijst met kip en groenten. Lumpia's hadden we, mosselen. Noem maar op. Mario is nog even bezig, maar eerlijk. Zo lekker. Het is echt goed, hè? Ja. De kip die lijkt dus op de bolletjes van de Chinees. Ja. Ja, je snapt wel wat ik bedoel. Ik ken de Chinese naam niet, maar het is zo lekker. Ja, met die zoetzure saus. Oh ja. Hier kan Ik ben aan het genieten. Goed zo. Hey, dankjewel. Ja, Papa lava. Fa'afita lava. Yeah, don't worry. Your homework tonight. Thank you. Thank you very much. Dank je wel. Yeah. Leuk, hij is Nederlands aan het leren. Ja. En hij is ons Samoaans aan het leren. Maar dat wil nog niet zo lukken. Nee. Maar ik ben op de naam gekomen van de bolletjes van de Chinezen. Denk ik. Volgens mij is het Koeloejoek. Koeloejoek. Denk ik. Oké. En hoe vond je dat je goed hebt? Ja, cool. En dan weet iemand in de reacties vast wel. Wat ik bedoel. Ja. Ja. Nou, we hebben net lekker nog wat gedronken. Ja. Buikje zit helemaal vol. Oh ja, inderdaad. Dus we gaan ons verplaatsen naar ons hutje. Ja, en eerst de muggen wegjagen. Ja, we hebben muggen net, hè? Dus, Ja, dat wel. Dat moeten we ja. wel echt even fixen, ja. ja, wel fijn die flits wat we nu hebben, hè? Ja, Dan dat zien is we beter. tenminste wat. Precies. Dan zien we ook waar we lopen. Ja. Zo fijn dat je de zee gewoon blijft horen. Ja. Ik denk dat we lekker gaan slapen. Dat denk ik ook, ja. Kijk je, lampje aan. Tada. Zo. Honey, I'm home. Ja, mooi. Oké, dan moeten we even dit net gaan fixen. Hoppa. Ja, kind kan de was doen. Ja. In principe slapen we buiten, want alles is gewoon open hier, hè? Ja. We liggen in bed, Ja. helemaal geïnstalleerd. Hopelijk geen muggen binnen net. Nee, ik hoop het ook niet. Er zit één gat in. Ja. Maar goed, het zal meevallen. Ik zal mijn vinger wel de hele nacht erin houden. Zeg maar. Het is wel echt een vibe, hè? Zo met die zeegeluiden op de achtergrond. Ja, dat is echt chill. Ja. Ik denk dat we wel goed gaan slapen. Ja, ik denk het ook. Maar ik denk wel dat we vroeg wakker zijn van het licht. Ja, dat denk ik ook. Maar we hebben wel een mooie zonsopgang. Ja, ik hoop het, ja. We gaan het zien. Ja. We zien jullie morgen. Tot morgen. One nap later. Goedemorgen Mario. Morgen. Oh. Dat is wakker worden, hè. Ja, het zonnetje schijnt al. Laten we eens even gaan kijken. Er eentje open. Oh. Hoe heb je geslapen? Ja, redelijk. Redelijk. Ja. Ja, Het is goed. wel lekker die strandgeluiden, maar ja, daar word je wel wakker van, hè. Ja, klopt. Ja. Ik ben vannacht om 4 uur even wakker geworden. Ja. En vanmorgen ook, ik was heel erg stijf. Boah, stijve nek. Maar het was wel waard. De warmte viel me wel mee. Ik dacht, oh, het gaat warm worden omdat we geen airco hebben. Maar ja, we hebben deze ventilator We hier. hebben deze, ja. En dat viel toch echt wel mee, hè. Klopt. Ja. Super chill. Dus we gaan ons nu lekker aankleden. Ja. En gaan we ontbijten. Yes. Ik ben benieuwd wat voor een ontbijt we krijgen. Zo, ontbijtje is er. Weet je, ja. Lekker hè? Volgens mij zelfs oliebollen. Ja, hè, ik of wou wat net is het? zeggen. Viel me meteen op. Volgens mij zijn het oliebollen, ja. Lijkt erop, ja. We hebben nog toastjes, worstjes, sinaasappel en ei. Ziet er in ieder geval goed uit. Ja, toch? Goed verzorgd. Ja. En met een chill uitzicht op de achtergrond met de zee. Nou, smakelijk. Het ontbijtje zit erin. Het was trouwens een oliebol gevuld met banaan. Het was echt super lekker. Maar we gaan maar door. Dus nog één keertje genieten van het uitzicht. Kijk eens, hoe prachtig. Mooi hè? Dit is zeker weten een must bij een Samoa. Kom hier naar het zuiden toe. Kom hier een nachtje slapen.
langs het strand. Echt top. Nou, we zijn net uitgecheckt. We gaan onze rit weer verder doen hè, over het eiland. Ja. Ja, we gaan nu de auto pakken en dan gaan we een stukje verder. Daar ligt de Tosua Ocean Tank. En dan gaan we daar eens even kijken. Yes. We zijn bij de volgende stop, bij de Ocean Trench, de Tosua. Hier zie je ook wel een hele grote krater. Zo hé. Wow. Heel diep. Ik kan er niet eens tot aan de bodem kijken. Ja. Maar het moet dus deze zijn hier hè? Een Ja. rondje. Volgens mij kun je met een trapje naar onder erin. Ja. We hoorden al dat je echt op je spullen moet letten, omdat het water omhoog komt. En dan ben je al je spullen kwijt. Zo hé. Dat is diep. Zo, Wow. dat is eigenlijk diep. Dat is echt diep, ja. Dat lijkt me ook best wel een enge trap daar, niet? Ja, kijk ze maar klimmen. Oh. Mooi hè? Oh. Dat is nog een ander stuk. Die ook helemaal naar onder, ja. Ja. Dat ziet er best wel ruig uit met het water. Nee, het staat ook een bordje warning. Ik Ja. denk dat je daar niet in mag. Nee, dat denk ik ook niet. En ik las iets dat hier ook in een bepaald seizoen, de humpback whale komt hier. Oh, echt waar? Ja, en volgens mij zie ik daaronder al een gele driehoek waar je de vin uit het water ziet komen. Dus van pas op, let op, ja. hier kunnen ze zwemmen. Dan moet het hier wel diep zijn. Ja, Ja, die hebben wij al gezien, hè? dat klopt. Ja. We gaan eens even daaronder kijken nu. Er staan de waarschuwingen al. Ja, zie je, de ladder is glad. Ja. Je mag niet twee achter elkaar, niet eraf leunen. Het is nog best een opgave om hieronder te komen. Ja. Het ziet er wel echt vet uit, hè? Ja, ik wil eigenlijk ook heel graag zwemmen. Maar ja, net zoals gisteren, dan zit je weer de hele dag in een natte auto. Ja, anders moet ik maar gewoon op die handdoek gaan zitten. Ja. Ja, fuck it. Ik ga het gewoon doen. Oké, ik moet hier gewoon even zwemmen. Ik kan het niet voorbij laten gaan. Ik moet wel even van deze steile trap af. Helemaal naar onder. Dat is echt een steile trap. Dat ga ik niet filmen. Oké, we zijn onder. Maar kijk eens jongens, zo vet. Geweldig hè? Allemaal dat groen daar. Daar kun je helemaal onderdoor zwemmen. Super helder water. En daar is nog een grot. En volgens mij kom je dan uit bij die andere krater aan de overkant. Die we als eerste hadden gefilmd. Right, daar gaan we. Woe! Oh, zo. Oh, dat is lekker. Lekker afkoelen. Dat is mooi hè? Oh. We gaan even een foto samen maken. Joehoe! Ja, er zouden ook visjes moeten zitten. Ik heb geen duikbril bij me, maar jullie kunnen wel even visjes spotten. Hebben jullie ze gezien? Ik niet. Ik zit even lekker in een hutje in de schaduw. Het is wel warm, maar ze hebben hier allemaal van die fijne hutjes. Ah, wat een uitzicht weer. Kijk, de stelle grapjes. Woehoe! Toch nog een vis gezien. Ik ben nu naar het donkere stukje toegezwommen. En je ziet ook gewoon nog de druppel van het van boven naar onder vallen. Ik denk dat we eens daar naartoe gaan. Kijk, het is net alsof het regent. Eens kijken. Super vet. In die grot zwemmen. Wauw. Kijk, genoeg is het water hier ook veel warmer. Ik heb geen idee hoe dat komt. Ik ga wat terug zwemmen naar Mario. Even droog worden. We zijn wel bijna boven. Een klein stukje klimmen. Eerlijk, dat is best wel gevaarlijk hoor. Oh. Kijk dan. Ja, super vet. Ik ben echt blij dat ik even erin ben gegaan.
dan maar een natte zwembroek de hele tijd. Boeien, dit was echt vet. Nou, daar zit Mario. Serieus, ga je nou echt zitten bij de kippen? Nee, hieronder. Ja, hier liggen ze. Ja, ik kom maar snel hier bovenop dan. Dat ze me weer aanvallen. Zo, je hebt ook een mooi uitzicht, hè? Ja, dat had ik wel verteld. Oh. We gaan onze spulletjes weer pakken Ja, ik ben weer opgedroogd. en dan gaan we naar het volgende mooie plekje toe. Het is een heel klein stukje verder en dat zijn de Sopoaga Falls. Oké. Als ik het goed uitspreek. Dus ik ben benieuwd. Dat belooft in ieder geval veel goeds, hè? Ja. Talupa. Oh, mooi joh. Dat is echt goed. Niet normaal. Dit is mooi. Ja. Wow. Het is wel gek hoe je hier zo kort op de afgrond kunt staan, hè? Ja, je moet je echt niet meer ondervallen. Nee. Meteen game over. Ja, precies. Wow, maar wat een plaatje dit. Hè. Dit is gewoon de achtertuin van die mensen hier, hè? Ja, niet normaal, hè? We hebben 10 talen. 10 tala betaald. Ja, moet je kijken. Dit is dus de hoogste waterval van heel Samoa. Hij is maar liefst 32 meter hoog. En op de achtergrond is dus de waterval en het ligt gewoon bij de mensen hier in de tuin. Hè. Moet je kijken. Het is leuk dat er altijd van alles aan die bomen groeit, hè? En ik weet nooit wat het is. Nee, er staat wel een bordje trouwens. Ik ga gewoon even in de tuin lopen. De Fetali, oftewel, oh jee, dit is wel een tongbreker. De Calophyllum inophyllum. Nou, even dat je het weet, hè? Wel, het is een grote bloem. Mooi, hè? Ik ben gewoon bij de mensen in de tuin lopen. Hoor. Daar hebben we toch voor betaald? Ja. We zijn toch in de kring. We zijn weer een heel stuk verder gereden. Ja. En we zijn nu bij de Giant Clam Sanctuary. Ja. Ja, en hier zitten dus schijnbaar hele grote clams. Wat zijn dat? Ja, oesters, zo groot. Hier zie je al een voorbeeld. Dus we gaan een stukje duiken. We nemen deze weer mee. Dan ben ik echt benieuwd wat we gaan zien dadelijk. Ik ben ook benieuwd, ja. Ik vind dat altijd heel eng. Ik ben bang voor vissen. Maar ik ga het deze keer proberen en ik ben benieuwd hoe ver ik kom. Goed zo. Maar ik heb ook geen waterschoenen, dus Nee, ik hoop is dat het best een wel beetje scherp. te Ja, doen ik heb is. ze wel, maar... En als het goed is, zitten daar ook hele grote schildpadden. Ja. Ja, dat is wel vet, hè? Nou, ik ga even duiken. Ja, ik ga mee. Ja, en alle spullen kunnen we dus in de auto laten, maar de autosleutel niet. Dus die moeten we nu ergens gaan verstoppen. Het is wel een dingetje, hè? Ja, best wel. Oké, het zal goed komen. En toch maar bedacht. Ja, ik weet het niet, er zitten echt hele grote krabben al, gewoon voordat je het water in gaat. Ja. Ik heb even tijd nodig. Ga jij maar alvast. Oké dan. Ze zijn wel best wel groot. Ze zitten hier ook langs de kant. Even kijken of ik ze erop krijg. Daar gingen ze. Ja, Mietje zit weer aangekleed aan de kant. Ik durf hier echt niet in. Het schijnbaar is het ook heel scherp, al die stenen hier. Ik heb ook geen waterschoenen en ik zie daar, oh, ik zie allemaal dikke vissen. Nee, ik heb het geprobeerd, maar het zit er niet in. Dus hebben jullie er al een paar gezien, maar er is wel een groot probleem. Het water is heel erg eb, waardoor je ook niet fatsoenlijk kunt staan en zwemmen. Dus de kans is heel erg groot dat je tegen koraal opzwemt of zoiets allemaal. Ja, en dan snij je nogal makkelijk. Eigenlijk moet het wat meer vloed zijn, zodat je wat hoger in het water ligt en dan kun je goed naar onder kijken. Het is eigenlijk toch wel de verkeerde timing nu om hier te zijn. Maar diegenen die we al hebben gezien, zeggen die waren wel echt super vet. Maar dan moeten dus ook nog van die reuzen liggen. Alleen, ja, dat is echt veel te diep en te eb. Je kan ook nergens lopen. Een beetje een probleem. Ik wil ze wel heel graag zien.
Ja, jammer. Ik heb de snorkels weer terug ingeleverd. Ja, het is gewoon niet te doen. Het is te app. Ik flip er wel een beetje vanuit eigenlijk. Ik had ze wel echt graag willen zien. Maar het is gewoon het is gewoon best gevaarlijk. Ja, jammer hè, maar ja, goed. Zelfs als je wat dieper ging, het is bijna tot aan de oppervlakte van het water komen ze al. Dus als je er overheen drijft, ja, lastig. Misschien kunnen we wel op internet een leuk plaatje zoeken, van zo'n joekel. Dan kunnen we ze alsnog aan jullie laten zien. Dan hebben jullie een beeld van hoe groot dat ze zijn. We hebben toch zo'n kleintjes gezien. Ja, dat is natuur, daar doe je niks aan. Nee, helaas, ja. Nee, ik heb krabbetjes gezien. Ja. Dat is ook leuk. Die waren echt groot, echt zo. Ja. Oké, ja. Dan gaan we maar door naar het volgende. Ja, het is wel nog een leuk feitje. Die kleintjes wat wij hebben gezien, die waren 10 jaar oud. Sommige misschien 20 jaar. En die hele grote, die zijn 30 jaar. Dus over een jaar of 15, 20 zal dat hele stukje daar vol liggen met echt van die giant giant clams. We zijn alweer bij onze laatste stop. De Papapapaitai Falls. Dat is een leuke, hè? Dat zomaar een liedje van Joost Klein kunnen zijn. Ja, inderdaad, ja. Maar deze lijkt eigenlijk groter, hè? Ja, als die is die wel andere. duidelijk groter. Sowieso. Ja, dus dan klopt dat niet, denk ik, dat dat de grootste was. Ik denk dat deze nog groter is. Nou, dat was alweer onze laatste stop van onze tour over het eiland. Ja, maar de Samoa toch mooi. Ja, het is echt Ongelooflijk. prachtig, ja. De natuur, de zee, de mensen, de cultuur. Ja, Echt geweldig. het is echt geweldig, ja. Ja, wij gaan nu onze weg terugmaken naar Apia, naar ons hotelletje. En dan moeten we morgen heel vroeg op. Ja, dan gaan we ook weer een tour doen. Maar Dan naar een andere eiland. ja, dat zien jullie weer in de volgende video. Nou, dankjewel voor het kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren. En tot de volgende. Doei! Doei! Dat stond erop. Hai, twee. Polo, Olu, denk ik. Met knippen, bloedgorsen. Ja. Ja. Wie jij nou? Dan ja, je kunt wel alles in de auto laten, alleen niks meer aan doen. Nee, helemaal top. Nou, wij gaan nu neuken, dus we zien jullie morgen.